Hallo en welkom bij deze nieuwe aflevering van Dit is geen podcast, Plukt in. Vandaag zitten we hier in de slaapkamer van Uzaya en gaan we luisteren weer naar een album. Een album van... Oh, dit is het moment dat ik? Ja. We gaan vandaag luisteren naar Empty Hands van Poppy. We hebben heel veel hip-hop gedaan. Dus nu gaan we eens een beetje... Twee keer. Drie. Er zijn 3 afleveringen van Unplugged en alle 3 is hip-hop. Plugged in. Oké, ga door. Don't Be Dumb gedaan. En... Kleinkunst en Lieve Monsters. Hierop dan. Wat is kleinkunst? Kamper. Wat? Oké, ga door. Oké. Dus we hebben vandaag Empty Hands van Poppy. Poppy is over het algemeen een beetje bekend als industry rock / metal. Ik heb wat background information opgezocht, want we zijn goed voorbereid deze keer. Poppy begon ooit als Dead Poppy en eigenlijk als een soort van kunstproject / ARG, dus een alternate reality game, waarin je zeg maar verschillende hints krijgt om uit te vogelen wat er nou precies gaande is. Een soort van uncanny android samen met de regisseur Titanic Sinclair. Die werken ondertussen niet meer samen. Dat bleek niet zo'n hele lieve meneer te zijn. En in 2017 bracht ze haar eerste album uit. Dat was toen altijd nog Pop. Vandaar de naam Poppy. Ja. En Empty Hands is haar... Muziek, Ja. Ja. Empty Hands is haar 7e studioalbum. En ze is onder andere bekend van The End of You, die ze laatst heeft uitgebracht met Amy Lee van Spiritbox en de zangeres... Amy Lee van Evanescence en de zangeres van Spiritbox. Maar ook Girls in Bikinis, dat is iets meer pop. En in 2020 switchte ze naar de metal industry rock. En ze heeft samengewerkt met Bad Omens, dat is ook best een grote naam. Ja. Baby Metal. Die ken ik. Knocked Loose. Ik dacht eigenlijk dat dat JPEG Mafia was, want die heeft een albumcover die echt belachelijk veel op die van JPEG lijkt. En omdat hij in de vorige aflevering ook het treffen in zat, Danny Elfman, heeft ze ook een nummer mee samengemaakt. En in oploop naar dit album heeft ze al 3 singles uitgebracht. Dat zijn Bruised Sky, Guardian en Unravel. En volgens mij zijn dat ook de eerste 3 nummers. Okay. Dus die zitten wel vrij vroeg in het album. Lang? We hebben Hoe lang moet ik... 38 minuten. Oh joh. Het valt 13 uur zoals... 13 nummertjes. Joël heeft het wat zwaar vandaag. Het was gisteravond een beetje gezellig. Dus vandaag wat minder. Dus mocht je halverwege gesnurkt worden, dat is Joël. Oh, dit is echt niet oké. Ja. Ze komt overigens 13 maart naar Nederland. Ga je erheen? Ja. Dan staat ze bij Headbangers Parade. Dat is een festival. En dat is deel van haar tour die ze dan doet. Nou, kom maar door. Gewenst. Zullen we beginnen? Ja, Empty Hands, eerste track. Public Domain. Public Domain. Nou, dat was de eerste. Public Domain. Public Domain. Beetje een intro track. Ik vond het begin heel vet, want je had al die rare geluiden. Ja, dat is een beetje die opbouwen. Dat is wel een industry rock. ja, experimental shit. Ik vind dat ook wel tof. Ik kan er ook wel van genieten. En die rare geluiden komen zo samen en dan die... Ik vind alleen de zang of zo is een beetje cringe of zo. Ik snap Ik je weet wel. Ja, jawel, Een ja. beetje cringy. Maar het is wel vet. Wat vind je wel? Zeg maar. Je eerlijke mening. Ook ja, niet mijn ding. Waarom niet? Niet gewoon. Hm? De geluiden doen geen plezier in mijn oor. Ja, dat is metal. Dat heb je ook Ik ben echt zo van, oh, bij banger. Rage. Ja, maar dat vind ik wel, dat is raar, want dat vind ik wel vet. Dat is gewoon heel raar voor mijn hoofdwerk, I guess. Nee, maar dat wisten we wel. Nou, We gaan door naar de volgende. Ja. Bruised Sky. oké. Dat is een van de Single, singles. ja. Ja. Deze is iets harder. Maar dat was Bruised Sky. Deze was wel echt veel harder nog dan die eerste. Maar Ja, ik vind deze wel vettig. ik vind deze ook vet. Ik vind gitaren gewoon cool. Met drums eronder. Man, I love it when music does music things. Nee, ik vind dat gewoon vet. Maar ik vind, ja... Ik vind dat wel vet. Ik vind hier zit een hele vette halftime break in. Dus dan ga je dat van, zeg maar... Dan... Er zit eens een stukje en dan gaat die... Man. Dat vind ik skip. Ja, Ja. gewoon zo. Dat is een... Ja, nee, hard.
Volgende is... Joël, nee, wacht. Wat vond Joël ervan? Ik hoor alleen maar geschreeuw. En van de muziek. Geschreeuw. Maar, wat vond je van de instrumental? Slecht. Waarom? Het slaat nergens op. Maar waarom niet? Klinkt zo raar. Maar als Peggy dit ze doen, zou je het wel erg hard vinden. Nee. Jawel. Dat gaat echt dit was echt de druppel. Ik heb wel naar de volgende. We gaan door naar de volgende. Dat is Guardian. Dat is ook een van de De singles. druppel. Was die ook heftig? Dat weet ik even niet meer zeker. Ephemeral or eternal. Ja, deze was best wel mid. Dat was Guardian. Ik vond deze best wel mid. Er was te veel van het Was het zingen. niet gewoon hetzelfde liedje? Het is een beetje te veel zingen voor mij. Ik snap je wel. Er zitten wel lekkere riffjes in en zo. Maar Ik blijf die zang echt cringe-worthy vinden. Maar de instrumentals zijn wel vet. Wie maakt de instrumentals? Doet ze het zelf? nee, ze heeft een band. Oké. Ik heb er al 1 keer live gezien. Dat was vet. Op Jera. En al haar bandleden hebben dus echt van die leren pakjes aan. En van die maskers waar je alleen hun ogen... Van die skimaskers, zeg maar. Waar je alleen hun ogen en mond ziet. Ja. Het is best wel grappig. Dat is wel vet. En zij zelf staat daar ook gewoon echt... Het allergrappigste aan Poppy live zien... vind ik gewoon de demographic van mensen die daar staan. Het zijn gewoon allemaal mensen van 40 plus. Allemaal mannen van 40 plus met echt van die lange baarden. Zo helemaal onder de tattoos. En die staan dan keihard mee te schreeuwen. Dat is echt fantastisch. En Ozaya staat ertussen. Ja, ik was foto's aan het maken. Nou, maar dat was dus... Toen luisterde ik er nog niet zo heel veel. Maar dat is omdat de organisator van... Daardoor wel. Ja, eigenlijk wel. Ik kende er wel al. Maar de organisator van dat festival, die ken ik. En die zei... Ja, je moet eigenlijk Poppy wel nog echt even meekrijgen. En toen ben ik nog naar Poppy gaan luisteren. En toen ben ik naar huis gegaan. Nee, oké. Next up, Constantly Nowhere. Ook een single? Nee. Dus Nee, die komt hierna weer. Dat Dat is is, nog nooit gehoord. deze heb ik nog nooit gehoord. Even kijken wat Ozaya ervan vindt. Ja, nu komt het. Oh, dit is 28 seconden. Oh. Laat hem doorspelen in. Hij speelt door in Unravel. Dat was wel een single. Unravel. Deze kende je al. Deze kende ik al. Er was een interlude, die is dus zeg maar gewoon een interlude en doorgespeeld. Ja, Constantly Nowhere was een introotje. Ja. Een intro, die vond ik vet. Ik vind Unravel is een van mijn persoonlijke favorieten van wat ze heeft uitgebracht. Ooit. Ja, Waarom? klinkt lekker. Waarom? Klinkt goed. Oké. Zit gewoon muzikaal lekker in elkaar. En ze zingt hier ook net iets anders. Ja, voor deze wel beter inderdaad. En die interlude klonk een beetje Charlie XCX. Charlie XCXie. Dus goede vrienden met Taylor Swift. En met, hoe heet die nou? Niet Fantano. Ze heeft toch dat ene liedje met Billie Eilish. Billie Eilish, dankjewel. Dat is echt een banger. Dat is echt een banger. Je weet toch wel wat ik bedoel. We gaan door naar de volgende. Dus, Ja, wat vind jij van Unravel? ja, wat vind jij van Unraveled? Zo. Of ben je aan het zwalen? Dit is wel anders. Je bent gewoon... Je hebt een blinde vlek. Joël staat gewoon niet open voor andere muziekgenres. En dat is oké. Goed, we gaan door naar de volgende single, wil ik zeggen. We gaan door naar het volgende nummer. En dat is Dying to Forget. Deze ken je wel niet. Deze ken ik, Alles wat nu komt ken je niet. deze ken ik wel niet. Niet wel. Deze ken ik wel niet. Oké, kom maar. Alles wat ik nu hoor is nieuw voor mij. Kom maar. Daar gaan we dan. Kom maar. What the fuck? Ik vond dit echt een banger. Echt een beetje leuk, man. Nee, hè? Oké. Ik vond dit een banger. Nou, het was gewoon hele harde gitaar en geschreeuw. Je gaat even drinken. Ik denk dat ik een soort attitude switch moet doen van gewoon manifesteren dat ik dit vet vind of zo. Want dit gaat niet werken, denk ik, anders. Een attitude switch manifesteren. Dat is denk ik mijn nieuwe favoriete Joel quote. Kunnen we die op t-shirts laten drukken? Wat zei ik? Attitude switch laten manifesteren. Goed. Attitude switch, laten we. Ja, oké, vanaf nu vind ik dit hele gave, toffe, inspirerende muziek. Oké. Dan gaan we door naar de volgende. Time will tell. Tijd zal het zijn. It's never gonna leave you now, 'cause time will tell if all is
Oh, Yeah. ik vond dit wel weer een banger. Joel, wat vind jij met je klinkt een nieuwe beetje- Een gemanifesteerde... beetje als Epica. Dat, ja, fair. Dat zegt me wel wat. Dat is die hebben wij gezien op Lowlands Festival. Dat is die metal Dat is die band waar we toen aan de zijkant Nee, dat is zaten. metal met die operazangers. Die We gaan door naar Eat the Hate. Eat the Haters. Dit is ook echt een kort nummer. Deze is maar 1 minuut 50. Dat is ongeveer nu. Dit klinkt als een intro van een Nickelodeon kinderserie. Ja! Die is zo real. Ja, die is Dit is heel punky. mensen. Dit is zeg maar, ja. Nee, zo, wat is dat? Je had zeg maar iCarly, Victoria, een beetje zo'n Sam and Cat. Ja, dat! Oh. En een beetje die net survival gids Ja. of zo, zou je het ook wel kunnen hebben. Nee, ik vond dit ook een van de... Het is heel punky, maar het is niet... Je hebt zeg maar punk en punk, maar dat is gewoon love it or hate it. En ik vind dit niet top. Ik vind het ook niet top. Dit vind ik het minst tot nu toe. Nickelodeon. Voor wat in de Nickelodeon. Wat in de Nickelodeon. Wat was echt jullie Bro. go-to-serie? Thundermans. Thundermans was keihard. Maar ik mocht niet geen Nickelodeon kijken. Henry Danger. Nickelodeon... Of hoe heette die ruit met... Ja, ja. Nee, mijn favoriete Henry kinderserie Danger was ooit... ook wel hard. Mijn favoriete kinderserie ooit is gewoon De Wonderlijke Wereld van Gumball. Ja, dat was ook dat was gaaf. Charlie en Lola. Oh, piek. Met die vlindertjes. Peppy en Kokkie. Oké, volgende. The Wait. The Wait. The Wait. The Wait for this album to end. Oeh, ik denk dat deze overloopt. Ja. Dit was The Wait. Ik vond het banger. Ja, vooral de panfluitmuziek. Ja. Einde is een beetje rustig tegenover de rest van het nummer. Ik vind het wel lekker. We gaan door naar... Nou, wacht. Deze was wel prima. Ik kan me niks herinneren. Wat ik me kan herinneren is dat ik dit gevecht heb gewonnen van Pepijn. Dit is er allemaal uitgeknipt. Niemand krijgt context. Maar Pepijn en Joël waren even aan het stoeien. Oh, dat klinkt heel... We waren een heftig gevecht aan het voeren. En ik win. Hier zijn 5 seconden van het gevecht. Nee. 3. 3 seconden. hoor. Nee. 1. Hier is 1 seconde van het gevecht. Geen. Ja. Goed, we gaan door naar If We're Following the Light. Heel veel mijn wallpapers. If We're Following the Light. Deze was echt lang. Maar Deze hij is vond wel lang. mee. Hij was lang, maar het voelde niet zo lang. Hij bleef wel Nee, maar hij heeft er echt zit een lekker opgebouwd. tempootje Ja, hij heeft in. opgebouwd. Van langzaam naar gewoon... Het zit een lekker Dan weer tempootje in. snel en dan weer langzaam. We gaan naar het ene laatste Jij nummer. ervan? Volgens mij zijn we al 8 liedjes op repeat aan het luisteren. Maar, We gaan door naar Bribs. maar mijn hoofd laat het gewoon niet toe. Sorry, mijn ik hoofd zeg, zegt ik zeg gewoon- het, we gaan naar Blink. Niet naar Bribs, we gaan naar Blink. Dit is vet. We gaan naar Blink. Dit is 44 seconden, dus ik gok dat dit en weer het een loopt soort... over in? in Bribs. Oké. Ik denk dat dit weer een soort interlude is. Denk ik ook. Oh, er zit al... Oh, zo'n ding. Dit is wel niet het begin van een beetje. Can't believe it. Ik vond dit vet. This goes into the playlist. This goes into the playlist. Yes. Deze vond ik erg nice. Als ik een liedje zou moeten kiezen tot nu toe wat in mijn playlist zou gaan, dan zou die eerste zijn. Die allereerste? Die ook Vanwege wel. de experimental intro. En ook die tweede misschien. En deze dan. Nice. Ik vond deze erg I nice. love Heeft drum hem and altijd een beetje drum and bass influence. Ik love it. Very nice. Very good song. Very good song. My wife. Dan gaan we nu door naar de laatste. En dat is de titelsong. Empty Hands. Empty Hands. Lege handen. Ja, ready? Zijn we klaar om afscheid te nemen van dit prachtige album? Ja. Dat was hem. Nou. Poppy. Ik vond deze wel hard. Ja, best wel verder track. Ik vind dit wel vet. Maar dit is gewoon... Dit is wel gewoon goed hard. Daar hou ik wel van. Zeg maar basic poppy. Dit is wel meer wat ze gemaakt heeft in de afgelopen jaren, ja.
Dus gewoon lekker schreeuwen. Want omdat ze was eigenlijk eerst pop en is ze naar... Ja, wacht. Met- Ik kan wel even... Am I a Girl? Dat is het Girls in Bikinis. Dat is dit nummer. Girls in bikinis on roller skates. Dat was Empty Hands. Ik vind het best een lekker album. Is Ja, er, mijn is er- introductie naar metalmuziek. Wat vind je ervan? Zou je dit album nog een keer opzetten? Op een goede dag. maar je vond het eerst allemaal kut. Ja, maar er moet altijd groeien. En als je dan gewoon... Maar heb ik ook wel eens met de andere albums. Dat ik denk van, weet je wat, gewoon... We gaan misschien probeer 3 het nummers te proberen. playlisten. Lieve monsters voor mij. Ja, dat was voor jou ook. Ja, dat was wel Ik serieus. weet niet wat ik hiervan moet vinden. En dan luister je hem nog een keer. En dan denk je van, ja... Ja. En jij? 3 nummers te playlist. Ja, denk ik zo. Ik vind het wel een hard album. Ik vind het niet zo goed als daarvoor. Ik vind Negative... Maar snap je dat ik het idee heb dat het een beetje hetzelfde klinkt Het allemaal? klinkt... Ja, ik snap je wel. Kijk, bij Domita heb je echt verschillende beats. En media zat letterlijk meerdere genres. Het is allemaal gitaar en drum Ja. en schreeuw. Dus ik snap je wel. Maar er zitten gewoon... Ik denk dat het moeilijker is om verschillende dingen te maken. Ja, ik vind Negative Spaces, haar vorige album, vind ik zelf beter. Maar dat heeft ook net iets meer variatie of zo. Ik miste hier, dit was echt veel meer het stukje rock, metal. En bij die andere zit ze ook wel een beetje punk. Het enige punknummer wat hierop was klonk als een Nickelodeon intro, zeg maar. Ja. Hannah Montana. Ik vond het wel vet. Klopt. Dus je cijfers geven. Zullen we een cijfertje geven? Welk cijfer geef jij hem? Een 2. Een 2. Ja? Ja, een 2. Serieus? Maat wel goeie? Ja, 2. Oké. Nou, de toon is gezet, hè, Pepijn, dus... Je kan het. Strong 5 to a light 6. Strong 5 to Light 6. Ik zit op 6,5. Ja. Dus 5,8. 2, 5,8, 6,5. Ik heb dit nog nooit... Dit is echt nieuw voor mij, hè. Nee, dat is oké. Dat is oké. wel een paar nummers wel hard vond. Ja, hij vond 2 nummers hard en daar heeft hij zijn punt op gebaseerd. Eentje per. Ja. Nou, het zijn 13 tracks, dus zou je hem eigenlijk even gerond. Dan Eens zou het... kijken wat Anthony Fantano dit gaat geven. Hij heeft... ik was eigenlijk benieuwd of hij nog kleinkunst zou... Nee, heeft hij niet gedaan. Nee, heeft hij niet. Anthony Fantano, shout-out. Ken je die? Ja, die ken ik wel. Hij heeft wel zo gehoord, ja. Dus, dat was Empty Hands van Poppy. Voor sommigen van ons wat beter dan voor anderen. En tot de volgende. Wat wordt het volgende album? Octane. Als het aan Joel ligt. Als het aan Joel ligt, Octane van Don Toliver. Laat in de comments weten of je Octane van Don Toliver wil. Als we 3000 comments hebben. Of the year. Is dat zo? Ik heb hem nog niet gehoord, maar ik voel het. Ik ben benieuwd. In mijn wateren. Insomnia. Hoe zeg je dat Album nog? of the year. Misschien tot dan. Dus dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren. Dankjewel. Aan het eind van het jaar weten jullie nog niet. Dan gaan we ook onze album of the years luisteren. Oh, oké. Dat heb je echt net Dat heeft hij net bedacht. verzonnen. Aan het eind van het jaar, album of the year. Dus dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren. Dankjewel voor het aanhoren van ons waarschijnlijk muzikaal incorrect gezeik. Tot de volgende aflevering, wat dus misschien Don Toliver wordt. Tot dan. Oh yeah.